Dat vind ik het mooie van Weidum. Wat? Als er iets gebeurt, dan vreegt een peer meisje en vreeg jongens nog even een peer. En dan is het direct een hele keppel meisje. Is het nou kriesbal, is het nou verkeerd, is het voor toneel of voor dit soort dingen. En dan mag je best wel grutskap zijn, vind ik. Moet je nou. We gaan weer omheen. Komt de sponsor los. Ronnie, moest toch 100 euro sponsoren? Dan moet je hem steen liggen. Oh, laat hem maar steen dan. Laat hem maar steen. Ik wil graag een keer een film maken. Dat lijkt mij mooi om te doen, een uitdaging. En toen kwam Klaas Theelma bij me. Hij zei, we hebben in februari wel altijd iets bijzonders dan met korps. Kunnen we dat net combineren met die film? Nou, daar heb ik eigenlijk even een paar seconden nooit achter en zei ja, dat is leuk. En dan doen we dat mooi live korps en live acteurs of actrices en een film. Wat wie dan krijgt mis met het korps? Te min leden, te min financiële middelen. Dan moesten naar toeters, mag ik net zeggen, maar trompetten en zo komen. Maar daar wie eigenlijk haast geen hield meer, want er wie een heel soort leden ophouden in de ren van de jaren. Fijk? Fijk? Wat het idee is dat hier komt Colonel Bogie komt hieronder, dus je kan wel een beetje marcheren. En hoe is dan doen we dat gewoon even? Ja. En dat kan best wel een beetje neurien. En net la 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 la. Dat hoeft net maar. Dan roepen wij wel weer actie. Daarna komt neemt het korps de Oema Kazoes in een goede tempo. Fietsers kunnen wel mooi. Dit is toch briljant. Dit is zo prachtig. Hier wij een weddenschap dat wij Pieter Freekjesson al maar eens in het dorp zoeken aan. Zij een dag geleden hier. Je komt er binnen en dan is het een bioscoopzaal. En de vervaren zitten op een groen en de film speelt erboven. Dus we moeten met 2 schermen werken, want de dirigent die krijgt via een tweede scherm krijgt hij een heel soort informatie om wanneer moet ze invallen, wat is het tempo en dat soort dingen al. Ja. Dan gaat de film weer oer in live toneel, theater. En dat gaat er weer oer in film en er speelt het korps voorbij. Dus het is eigenlijk een organisch geheel wat we ervan maken. Dat alles in elkaar oer gaat. Dat is net een stukje korps, een stukje film, een stukje toneel. Maar dat alles bij elkaar past en in elkaar oer in. Dit vind ik wel wezen. Maar op een gegeven moment met het korps ophouden. Dit zit de zeel dus net. Maar dan stap en dan weet de dirigent is van nou, moet ik stappen. Die dief, die dat vers net uit de weelderig heet. Je dacht het gewoon helemaal net. Het is een mes die het aan menselijk heet.
instrumenten stellen. Had hij nog maar weer daartoe te. Dit is Fijk, dat is Tjits. En die ene vindt het korps helemaal niks. En die andere vindt het korps wel leuk. En dan werd er op een gegeven moment nachts inbrutsen en werd al je spul stijl. En dan zien we dus de hele tocht van hoe het stijl wordt. En wat ze dan live doen, initieel is dat Tjits die wil eigenlijk, die vindt het maar niks. Maar die probeert het dan de meesten op te hitsen. En het korps op te hitsen van dit moet leuker, dit moet leuker, dit moet leuker. Het toch mij een beetje denken aan fanfare. Ja, klopt. Dat hingen wij zelf voor het werk heel sterk. Ja. Ja. Vooral in Sam in de tijd en dan Sam snel de schouders eronder. En het lukt ik nogal weer en het git zat je willen. Precies. Heel mooi. Ja. Ja. Het is sowieso slagen als just hoe het korpsstemmen omgeeft. Omdat iedereen is zo enthousiast en ik ben erg enthousiast en we hebben wat figuranten nodig op een sneur en op een snor en er staan er al je korpsleden. En ik denk, wat is dat geweldig dat iedereen denkt gewoon een mooi werk, terwijl je hetzelfde doel hebben. We willen gewoon een mooie jongen hebben. We hoeven net langs filmfestivals of dingen, we willen gewoon een mooie, bijzondere jongen hier. En dat het dan op timing en zo alles slacht, dat zien we 2 maart. Maar daar ging ik wel vanuit. Het is net zo met deze de beste korps. Hè? Alsjeblieft. Mooi dan, hè? Hey. Ja, dit is vet, joh. Dit is echt mooi. Nog eens.